Ja, alles verschrikt. Alles verschrikt. Wat hebben wij wat beleefd. Ze zei ze wel met een boek schroom, maar ja, dat... Weet zo. Ik ben Owen Oggema en we hebben stal Oggema, dat is een handelsstal in Friese Hindes. Meest Friese Hindes. Mijn hobby is een beetje cruisen, maar dat mag ik eigenlijk niet zeggen. Maar dat is een beetje vlog in het kerken bij het Friese stamboek. Maar ja, ik ben een van de grootste promotors van de Friesen. Hè. Maar dus we hebben van alle soorten Hindes wel een beetje. 45 jaar geleden. Ben we met de Hindes begonnen. En toen ben we in Kabaat met een paar Hindekes begonnen. En toen ben we later wat groter geworden, maar toen waren we wat groter. En toen kwam dit plak vrij. En, ja, je kon weer uitbreiden, dat ja, hartstikke mooi. En wat doe je, want je vleert de hele wereld door. Ja, we verkeerden de Hindes, hè. We keerden jonge Hindes in en die beleven we en die maken we weer kleer en die verkeerden weer. En ik vind dat ik altijd mooi om die Hindes weer voor te brengen. Dat ik ben er overal geweest, oorlijk zitten en ja, daar vregen de mensen die ik om Hindes te beleren. En nou ja, dat is prachtig mooi werk, natuurlijk. En ja. Zo kon je nou eens ergens, hè? Want waar ga je al je west? Kun je wat avonturen moois delen? Ja, we net. Het is nou alle violien dat we maar die Hindes dwars door Amerika rijden. Maar toen ik in alle staten van Amerika wie gewoon een keer west. Ik zou voordat ze dat gat graven, wel graag naar Zeeland en Australië jongen hè. Daar wie ik nog nooit west. Dus toen ben ik met 39 Hindes naar Los Angeles gegaan. Toen ben ik daar, we hebben klanten langs geweest, heb ik daar weer Hindes beleerd, heb ik mijn kassie weer verdiend om in Hawaii te komen. In Hawaii heb ik rond te rijden, daar kon ik net een klant vinden. Toen ben ik maar op boord stap, heb ik zo'n vis gevangen, heb ik daar een foto van, want meestal business zijn, dan ben je maar zo, maar dit wie echt groten. Dat was hartstikke mooi. Kom maar jongens, voorwaarts. Voorwaarts. Goed zo. Braaf. Braaf, jong. Kom maar. Kom maar, jongens. Dit hier is wel een heel bijzonder hier voor jou. Ja, we hebben altijd wel mooi die ja, maar de hiesten. Het is altijd wel een 15 Hindes opvakt, valsjeskaft en opvakt en maar naar de keuring daar. En ja, dat is altijd geweldig. En, maar we hebben een soort in de verrichting aan de hand, zo'n wil draaien, maar altijd krijgt net. Ja. En zo dwaan de week ophouden, maar ja, nou trouwens gelukkig ben we er weer bij komen. Hè? Wat betekent dat, we zitten er weer bij? Nou, mijn goedkeuren hier. Ja, dat taco. 445. Hij had een mooi nummer gekregen. Wat ik zei, dat kan ik hem te horen, want ik ben wat verjetelijk. Dat 3 keer 4, ik ken het maar. Dus. Braaf jongens. Nou, daar staat het al. Ze zijn hem al aan het oppoetsen. Goed zo, braaf jongens. Oeh, braaf. Oeh. Nou, daar hebben we hem. Wat een hinderhonen. Ja, hier ben we blij van. Op naar de engste keuring. Ja, hartstikke idee. Hij is mede-eigenaar, hè? Ja. Ja, we hebben die heren, dus natuurlijk is het blij. Als liefst jongetje kwam ik al bij Owen en Ansje. En de hinders wat trainen en Owen helpen, mooie al dingen. En nu ben we een beetje grutter. Ja, dan hebben we samen dekking, dat is toch geweldig.
Hien je hem dat eer denken, kind? Nee, wie praat het hierop? Maar het komt altijd nooit zo zou je denken. Nou, dus dit is wel mooi. Nou. Nou, ohne net, maar ik wel. Ik denk, het gaat een keer gebeuren. Je matte de moeder erin houden en dan gaat het ooit, dan gaat het een keer gebeuren. Zeker. Wat is er zo bijzonder aan Taco? Taco, dat is kijk Sam erin. Taco is gewoon hier, dat is altijd blij. Een happy atleet. Hij wil altijd rennen, hij wil altijd showen. Hij heeft een super noffelijk karakter. Ja, dat is het mooiste van Taco. En wat doet dit met die? Ja, dat is geweldig. Dit is gewoon, je wil dekkingsden hebben, je wil een showen, je wil op een hienstekeuring straks op januari wil je knallen. En maar dit hinder kind dat. Ja, want wij volgen hem in januari tijdens de keuring ook weer. Ja. Wat ben je in verwachting? Ja, Taco is gewoon topper. Dus ik denk dat hij daar heel lauw op een kop gaat zetten. Ja. Waarom griezen Joza? Als het krijgt er van alles en dan let er niks in. Ja, nou, het is natuurlijk wel een piekmoment. Maar het is wel het hinder, het gewoon schik van om te showen voor de mensen. En dat is gewoon het mooiste. En, Koeie krijgt machine en de stuk kwam erop.